goed dat jullie kijken. Mensen, goed dat jullie kijken. You say it's your birthday. Goed dat jullie It's my birthday too, yeah. You say it's your birthday. Oh jongens, ik denk dat wij een goed nieuw We're gonna have a good Ik time. doe vandaag een video waar jullie gaan zien wat ik heb gemaakt. Ik heb van allemaal klontjes. Happy birthday to you. Heb ik een indianenkap voor mezelf gemaakt. Je krijgt straks in de foto te zien. Eigenlijk de video. Ik doe vandaag mee naar Rotterdam. Yes, we're going to a Zoals je weet, party, mijn party. hand is nu bij de boel. Yes, we're going to a Check ons party, via het party. kanaal. Yes, Want we're going to ik a ga party, party. Ik wou met mijn GoPro. I would like you to dance. Vrij. Take a ch-ch-ch-chance. Ik ga niet opnemen nou. I would like you to